En opeens was het alweer het hoogwater. Vanwege smeltende sneeuw en de aanhaaiende regen was het waterpeil in de Maas afgelopen weekend flink gestegen. Weilanden liepen onder water en een aantal leger gelegen wegen moesten weer afgesloten. De dijkwachten zijn het hele weekend actief geweest en echte problemen heeft het hoogwater niet echt opgeleverd of het moet dit al zijn. Een aantal grindboten waren losgeslagen en dreven stuurloos over de Maas. Een van de bek knalde in volle vaart tegen de Maasbrug aan. Met hulp van een aantal schippers lukte het uiteindelijk om de bek weer veilig aan wal te krijgen. Het hoogwater in Limburg trok op veel plaatsen veel bekieks. Een aantal natuurgebieden was afgesloten en de dijkwachten van Rijkswaterstaat hielden het hele weekend alles in de gaten. Maar nu het winterbed van de Maas volledig onder water staat, levert dat natuurlijk vooral fraaie pleitjes op. We wonen hier in het dorp, dus we kwamen even kijken naar het hoge water. Het schijnt heel snel te stijgen dit jaar en dus wel spectaculair. Ja, een paar jaar geleden stond het nog hoger, maar inderdaad, het komt nu tamelijk hoog. En ik denk dat er ook veel smeltwater en zo is en dat we misschien ook de stuwdammen in het Roerdal in Duitsland opengezet hebben. En dan komt het water hier met bakken naartoe. Hè. Om de zoveel jaar is het een terugkerend fenomeen. En vroeger was het heel mooi als het nu gaat vriezen en het water staat zo hoog, dan kon je vanuit het dorp bijvoorbeeld van Herkenbos naar Vloderen op schaatsen. En dan, dat was altijd ook wel leuk. Ik zelf maak me niet zoveel zorgen, ik woon gelukkig heel hoog. Maar ja, er zullen misschien wel wat kelders gaan onderstromen, ja. We gaan het zien. Ja, ze wensen wel wat variatie in deze leuke tijd. Hè? Ik maak ze ieder jaar en ieder jaar is het toch om dezelfde tijd ongeveer dat het hoogwater hier is. Komt hoogstens tot hier aan de weg. En voor de rest moeten we misschien een keer om, want mijn zoon die woont op de Etsenberg. Dus als ik daar voor een week oppassen, dan moet ik misschien via Meelijk Herkenbos. Maar voor de rest, nee, problemen hebben we hier nooit aan mee. We staan hier op een dijk bij Venlo, net ten noorden van de binnenstad. Op dit moment hebben we dijkwachten lopen, dat is ook een maatregel die bij een bepaalde afvoer ingaat. En die dijkwachten, dat zijn 800 vrijwilligers in de hele provincie. Die eigenlijk de ogen en oren van het waterschap zijn en die kijken hoe de conditie van een dijk is. We moeten wel op bepaalde plekken wat schotten gaan zetten om doorgangen in dijken en keringen om die dicht te gaan maken. En op andere plaatsen moeten we pompen gaan zetten om ervoor te zorgen dat het achterland niet volloopt.
De prognose is dat het naar een 1900 kubieke meter per seconde gaat. We verwachten dat morgen het hoogste punt bereikt gaat worden. Dus dat is de informatie die we van Rijkswaterstaat hebben. Daarna zal het weer een beetje zakken, maar ja, het blijft wel een beetje op en neergaande komende tijd naar alle waarschijnlijkheid. Dus het blijft wel wat hoger. Maar goed, afwachten hoe dat zich gaat ontwikkelen. Wat het weer doet in de Ardennen en wat het weer doet in Noord-Frankrijk.